In het regeringsgebouw was er een belangrijke mededeling van de president. Dames en heren, staan. De mensen van de regering zijn er. Fijn dat jullie er allemaal zijn. We gaan vandaag een belangrijke wet tekenen. We gaan vandaag om de anti-sproetenwet in te voeren. Kijk, iemand moet sproeten! Kijk, iemand moet sproeten! Het kan doodgemaakt worden! Ze zijn echt gevaarlijk! Want hier in de wet staat dat sproeten levensgevaarlijk zijn. En daarom gaan we vandaag de wet tekenen. Maar sproeten zijn helemaal niet levensgevaarlijk. Beveiligen zijn sproeten, haal haar weg! Anders worden we allemaal besmet. Leuk. Maar ik heb helemaal niks te zeggen, het is helemaal niet levensgevaarlijk. Mevrouw, wilt u meelopen? Mondje dicht. Maar ik heb helemaal niks gezegd. Loop nou maar door. Ik hou niet veel van veel praten. Zo, en dan gaan we nu de wet tekenen. Zo, en dan is nu de wet getekend. Toen een groepje kinderen met sproeten de volgende dag naar de bibliotheek wilde gaan, merkte ze gelijk dat er wat mis was. Ik hoop dat we naar binnen mogen nu dat deze wet is getekend. Voorzichtig liep ze door de beveiligingspoorten en er leek niets aan de hand te zijn. Ik verzoek jullie vriendelijk om weg te gaan. Ik gebruik mijn handen liever niet, want ik wil geen spruiten. Het is nu een verbod. Jullie mogen niet meer in de bibliotheek komen. Wegwezen! We hebben gewoon recht naar de bibliotheek. Nee! Jouw kinderkost is gisteren. Jouw heb ik al weggestuurd. Dus allemaal wegwezen! Je hoort hem. Weg! Teleurgesteld verliet de groep met spruiten de bibliotheek. In de bibliotheek waren mensen zonder sproet aan het praten over de nieuwe wet. Ik heb gehoord, jongens, dat als je iemand met sproet aanraakt, dat je helemaal besmet wordt. En dan gaat de invasie beginnen. Dus we moeten nu alvast uitkijken. Oh nee, dat is echt dodelijk en gevaarlijk. Ja, dat is echt vies. Dat wil ik echt niet. Ja, ze gingen echt zomaar in. Hey, horen jullie dat? Dat is echt verschrikkelijk. Kom, we moeten er naartoe. We moeten er iets van zeggen. Mensen van de bibliotheek probeerden duidelijk te maken dat sproeten niet gevaarlijk zijn. Wij hebben meegeluisterd met jullie gesprek. En volgens mij vertellen jullie niet de waarheid. Dat heb ik nog gisteren gelezen in een boek. Dus je gaat de regering tegenspreken? Dat is echt waar. Ik heb het nog in een boek gelezen. En het staat nog op internet. Ja. Dat wil ik wel zien, dat sproeten niet gevaarlijk zijn. Bewijs het maar. Trouwens, een boek zijn met die sproeten. Oh, daar. Dat is jullie van bakken. Hij stond nog op bladzijde 104. Kijk maar. Sproeten zijn levensgevaarlijk. Zie je, ik had gelijk, jij niet. Hè? Dat kan gewoon niet. Jawel. De informatie die stond er nog wel goed in. Dat weet ik nog. Dat had ik gisteren gelezen. Hier, luister op de radio. De reclamespot. Zie je? Nee, kan niet. We gaan nu kijken op de internet. Hè? Ik heb dit op internet gekeken en alle informatie is veranderd door de regering. Hier staat dat sproeten levensgevaarlijk zijn. Ik zie het wel. Sproeten zijn gevaarlijk! Sproeten zijn gevaarlijk! De sfeer in het land was gelijk helemaal verpest. En uiteindelijk kwam er een gesprek in het regeringsgebouw tussen de verschillende partijen. Het is helemaal niet meer leuk, president, om sproeten te hebben. Je wordt helemaal overal uitgespuugd en gescholden. Meneer de president, er is nog helemaal geen wetenschappelijk bewijs dat sproeten gevaarlijk zijn. Maar meneer de president, dat is toch zo? Het staat overal op internet, op boeken en je hoort het zelfs bij reclame. Nou ja, het is zo. Ik heb een medicijnenman uit mijn dorp gesproken en die zei dat het zo was. Maar nu begin ik ook een beetje te twijfelen. Maar ik heb echt nog nooit iemand besmet met mijn sproeten.
Zelfs mijn familie niet. Die zijn ook niet aan dood gegaan. Ja, ik denk dat je gelijk hebt. Ik ga de wet maar weer intrekken. Oh, zo mooi. Het is echt fantastisch.